aanbieden voor het hacken. Met Henk. Goeiedag, je spreekt met Henk de Boer van Rockstar Games. Ja. Hey, goeiedag. Ben je bekend met het spel GTA 5? Ja. Ja, want ik heb in het systeem hier staan dat jij een aantal keer hebt gehackt. Sowieso dat je dat hier auto... Gedaan. Oh, maar hier staat dat je auto's hebt gehackt. En het gaat om kogels van wapens. En die heb je een aantal keer heb je die opnieuw in het systeem geplaatst. Oh. Ja. Ik kan nu twee dingen doen. Er is een manier om hier onderuit te komen, want je bent onder de 18, toch? Ja. Ja, dan kunnen we sowieso dat aan de moderators laten weten. Dan moet ik straks even wat opnemen dat jij je excuses aanbiedt voor het hacken, zeg maar. Ja. En anders ben ik toch echt genoodzaakt jouw Xbox Live account te blokken. Maar ik heb een... Gaat het om, wacht ervoor. Een PlayStation 3 account. PSN zie ik hier staan, sorry. PSN. Ja. Ja, de meeste mensen hebben namelijk Xbox, dus die komt wat vaker voor bij ons. Maar ik ga dan contact opnemen met Sony sowieso. Ja. Dus, ja. Zullen we even snel wat inspreken voor de moderators? Ja, zo goed. Ja, even je excuses aanbieden. Moet je je naam zeggen en je excuses aanbieden voor het hacken. Dan kan ik die naar hem toesturen en dan wordt je PlayStation Network account niet geblokt. Dus ik ga de opname laten lopen in 5, 4, 3, 2. Ik neem op. Mijn naam is Nick. Ik wil graag mijn excuses aanbieden voor het hacken. Ja, het spijt me heel erg en ik had het niet moeten doen. Oké, nou dan is dat in ieder geval duidelijk. Dan stuur ik dat naar ze toe. Hartstikke bedankt voor je medewerking. Ik hoop dat, dat Sony hiermee akkoord gaat, maar je bent onder de 18, dus dat zou wel. En dan wens ik je voor de rest een hele fijne avond en eet smakelijk. Oké, dankjewel. Is goed, tot ziens. Doei. Hey, Gino Pieterman hier. Wil je nog meer van deze prankcast van Ed Nooit Meer TV? Vergeet dan niet die blauwe duim in de lucht te steken. Hartstikke dank voor het kijken. Te veel gevraagd. Alles, je weet zelf. Je weet zelf, nigga. Je weet zelf. Je weet zelf. Wow, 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 wow. Wacht even, Gino. Ik neem het gewoon weer over. Heb jij een nummer van iemand die wij kunnen pranken? Vergeet die dan niet naar ons te tweeten. Wat je moet doen is Ed Nooit Meer TV volgen op Twitter. Stuur dat je een nummer hebt van iemand. Dus niet de telefoonnummer in een tweet. Maar stuur dat je een nummer van iemand hebt. Volgen wij je terug. En dan kun je een nummer naar ons DM'en. En dat is direct messagen. Dus niet in een tweetje sturen. Ik zweer het. Als jullie het toch doen, dan is het niet mijn schuld. En dan kunnen ze mij niet aansprakelijk stellen voor eventuele gehoorschade. Of zoiets. In ieder geval, het zou mij fantastisch lijken als we deze week de 1000 likes halen. Volgens mij hebben we nog nooit op een prank al 1000 likes gehaald. Ofwel, ik weet het niet zeker. Maar het zou super tof zijn als we deze week 1000 likes halen. Dus, let's go guys. You can do it.